Naanteg a gunan an takan, va prenet. D'occasion, hos. No ket neves, hos. Prenet e peler. E Scotland. Goude war laket waren haid waren. War gidon, quoi. Ja, war gidon. Ja, un visegred, ja. C'est on en dal no ket tout. 1972, van chomet da. A goude, pon vede va leve, un distro da reg. Ferie de da goude o leun ja chomet da da prince se reger war ferry. Caro war ferry. La prince se war Pampon da gas andone laun, a ferry wa Ugen pon. Et tu da prise Pampon andone la da goude da ferry ben wa. Ja, men nu kan kapo da gas leun i se, ja. Camion nu is et tigas vraiment, betigas Scotland. Ugen tunnel pe uspen. Di merrazeu, pas as na zone na heros, dis un bude. O Gulen zo am i France, krijgen we zo bij Pakazu en ik ga een keer over Guden. Nou, Gulen zo voor beginnen. Met ze Kajuman is dan waar ze kerken rammen en geeft het boos aus. Pas we zijn Scotland is service, hè? Ja. Hij is dik service. Aga gu amma kon wij boos aus hij ben we zeggen met en service bezou. Waar ze toe de novels. Rien à visum, rien à visum, copiti ou plus. Ja. Ino yo te ante yo gunneto. Ante, ja. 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 En dus ik messi amzer aan pasium de Cornouaille. Nan. Dus ik amzer. Cornouaille we zijn bij Miskajuman. Aga Scotland we zijn gimme dervis. Reireo. Is kan kilometer worden. Mais bon, habitude om daar recebe maar de visum. Zo gred gan colo, gan petra. Non, paper. Paper, vraiment? Ja, is zo dat biede. A gan raffia, je, tau? Ja, raffia synthétique. Ja. Maar meent dat? Ja, ik wil het aan, ja. An raffia. Solutor, ja. Ja. Kalibret in, gan eur. Arrivera ça a zo skarzet kuit, ma fe? Ja, l'autre, ja. Revras, evita. Ja, da la kada pakaju, revras. Revras a Blanbourg. Rebunder fer pakat, quoi. Ne, tout en dune, men ke klas revras. Non. Daran, a joniget gwechal a klaske mur re tredau, quoi. Ouais. Kren noch. Ah ouais. Hag revian d'or a zo ie a zo... Ja, piglen zo ie, vi. Piglen? Piglen. Du la keda hefe. Petra, ja, piglen. Ja. Kren. Les pickles, quoi. Pickles. Ja. Pickles. Ça rajoute. Rauger en de gilo hefe. Oui, mais torre der machine. Torre der machine. Da ober a sa rajout. Ja. Ja, filegi a we te gred a gada en a grafa is pleget a tru distu. Goed in de delige dat gewoon kaskin. Anon. Nan andra do vid in de deleg. Ja, habitude in da over andra hier. Wir roti grelab, hein? Pede la dan we da grus mus a Peter man gada vinaigrette trousi. Ouais. Gada salade na tudo. Ouais. Peta viu a reunier vinaigre un. Viu vinaigre? Ja. Ja. Viu hier, quoi, viu... Ja, påsett, quoi. Da kan det vinaigre, se. Ej, må ikke gwelet, hein. Non. Ah, trop drôle, gwelet, hein. Ja. Vi ser det skullet. Men vi så på en sage, det var Pevar Gamion og Robert Misraen, enso. Ja. Ja, gewoon compagnienes, quoi. Compagnienes, ja. Ja. Kalskina. Nan. Mevel, nummer. Ja. Med agatau. Cardiff vis. Ja. En det er en god mere. Des étudiants, Ja. Ved ik al aan de ogen touw. Oh, loda la kai salade nie, ik drebe de krise.
ja. Ja, bij de school nou. Hm. Les mineurs, Minerien, minérien, als Rebi, en nieuw, ik zie, je wil een navel. En daar is wel erzaden, bij touche daarbij. Gwyn ar gazadan, gwyn ar gwydelein. Di war teira gwydelein. Minerien douche waren erbij. Ja, hij is een pliege trouw. Ben er lu nog gekeken, man. Maar ja, ik heb me naar trouw door daarbij. Ja. Trouwen we zich waar ze zo daarbij je precies na. Toen basantie, televisie, fauteuil, toen we prenen toen ik kreeg die. Ja. Bij precies hebben ze aan de perceel. Dat doen ze naar. Ja. Peta lode je peta kerju makar minerien tot zet er een keer mon daar weer goede lijn daar zaten goede ze waren bivide goede maar nerju quoi ze reizen daar hè maar nerju ja ja Rassemble tout peta Raman quoi ja, pesa van keer der Marhadur. Ik wil regelen dat geen taposup. Ja. Ja. Ergens aan bij de in Erschap, ik werd in Kinien dehan, een Italiano. Ik werd in Kinien, goede vinder bloos, ik mocht kijken naar Kinien, ik ga neer daar weer in, ik ga naar Verzeko, ik ga naar oh, Maramada Kinien en Blamma, Maramada Kinien, ik ga hoe in die ganzen op prijs, ik ga naar din op prijs, ik peta kapot da versa prijs ja, naar din, maar me zo trainer, ik goede in naar din. Pas du en tolazeu, per shop, la vardin, peda brina, peda versa, et se bars, per shop. Donc ik heb dat refusé niet. Ja. Maar dan? Dan? Ja, Petra Werkshop. Peta continental delicatessen. En épicerie fine, quoi. Ah ja, een reis Werkshop. A shop, ja. A shop, we la var là. Ja. A shop. What do you want? Do you want some onions, madame? Ja, sta je de bewaar. Ja. Une à la barrière, je passe en train. D'abord, je sais, c'est un train. Andra, il y a au Brésil. À la barrière. Oh, d'où en Herbourg. Jusqu'à place la gare de Barras. À Guigui, les répondants. Je suis en train d'ouvrir le répondant. Ja. Je suis en train d'ouvrir. Ja. Dat je dat point choisir. Arbugari avec c'est tout l'eau de noix qui dies. Surtout des a chômé da loja va Berniu. Ok, ik wil u door, misschien goed in Brazil. Ja. Ja, maar wie zo aprendes met a guerra torre war aprendes. Ah ja. Ja. Die is tuut bij die loge daar gewisse roe dem ko da pasel. Pem ferroer mis quoi. Saison quoi. Bultren, dat is naar Bultren. Ja. Ah ja, Bultren zo en tamik tao gan. Venga dan door. Obligé yo. E remu an onion no bit. An autre guerre. Ok. Ja, ik zie dat no bit. El perché hier we ganti. Agar je bide khober en tam nettoyage. Ja. Mais on nog disterische bideum kumas drie. Asia Baras. Prima daar daar hoos maar zulzik. Ja. La Bournule, la Regos. Ja, lode. Gechal o Brésil peta il a buren ke d'Arzul. Non, mais da Antano Center arrive, ja. Ah ja. Ja. Da Lune. Antano Center. Ja. Prendeix goede.
Da ober a pa kajou, quoi. Ja, da war pas kajou. Da vont Da var nerud, quoi. Da var ça goude, quoi. Maar doen Claude, als je dan nog vern, bipsu, là. Ja. Ah, wie ik. E brossaus. Ja. Ah ja, En Auvergne catholique. Ja, ja. ja. Ja, ja. Ja, ja. En ik kost dat maar zo bij deze doen. Gaan niet dat bij deze doen. Ah ja, ja. Ah ja. We zijn met daar zuil en we hebben dus geprobeerd. Ja. En dan we hebben... Niet om de schede glimmen. Om de schede glimmen. Car niet dat er vigale zit tu a je loge dat peu près Ah ja. melode je trist. Melode, un tamic. Ben, leg maar aan de megazit. Ja. Je renke de force. Non. Maar maar toch possible. Ja, ja. Da zigres ka frejou, quoi. Ja, ja. Ja, det er just, ja. Nikke dat we er aan Theresia mee. Per zuzen een beetje die wijze. Ja. Ja, ja. Ja. Dat dan het toe over me. Bij door haar velo rauge. Er was waar skoos. Ja. Ja. Pet kilo, va en vélo, quoi. Ben, ik kan pakken zo beter per varder. Da een kilo. Dan komen we aan derves. A gandin, a chom e... Ah ja, droit, quoi, c'est... Ja, la que tout waren tout ik kreeg dat toe, dat waren... Gandin en e... Ah no, de capo de wond, da komen we aan derves. Goed, Ah ja, da... per se guardin, ben ook... Goed, redelijk mon waren. Dan pas da kumas. La pluie du matin n'arrête pas le pèlerin avec la hora de Argos. Hein? Pendant des avis grau. Hein?